Onder de winkelstraten van het huidige Venlo liggen de resten van de middeleeuwse stad. Archeologen vonden er heel wat interessante dingen. Wat is eigenlijk die herrie en waarom is het zo koud hier? Dat is climate control, om de vondsten goed te bewaren. Wauw. Een middeleeuwse bierfles en een middeleeuwse eetlepel. Lepel, ja. En wat is dit? Dat is een pistool. Zo, kan ik dit? Ja, wel voorzichtig. Oh, kijk. En een middeleeuws eetbord. Dat is tof. Kijk, hier ligt ook een bord, alleen hier is in verschoten, denk ik. Nee, dat is het deksel van een beerput. Een middeleeuws riool. Dat is een deksel van het toilet. Kijk, dit vind ik tof. Een schoen, ik ben gek op schoenen. Wauw, die ziet er goed uit. Er heeft gewoon iemand op gelopen. Kijk. Die moet je eigenlijk laten onderzoeken. Ja, hè? Anders doe je hem in die doos. Archeologische vondsten zijn er vaak slecht aan toe als ze worden opgegraven. Ze zijn verroest, vallen uit elkaar of zijn bijna vergaan. Bij restauratieatelier Restaura worden dergelijke vondsten gerestaureerd. Kun je mij iets meer vertellen over deze schoen? Ja, zeker. Wij hebben deze schoen gerestaureerd. Het is een leren schoen. En hij kwam binnen, er waren allemaal losse lapjes leer. Die hebben we weer aan elkaar gezet. Hij is zo'n 300 tot 400 jaar oud. Ja, want ik zie hier ook allemaal van die ribbeltjes. Wat zijn dat precies? Nou, de schoen is heel mooi versierd. Een meisje kon hem met een veter aan de tong vastmaken. Het is heel rijk, mooi versierd. En je noemt dan nu het woord rijk. Was dat meisje ook rijk dan? Ja, ik denk wel dat het een welvarend meisje was. Een welvarende vrouw, een rijke vrouw. Je ziet er nog heel mooi intact uit. Het zouden meer mensen moeten zien, deze schoen. Dan weet ik nog wel een goede plek. Ik ben wel heel benieuwd wat jullie mee hebben genomen. Ja. Ik heb mijn handschoentjes klaar. Het is mooi. Het is Laat oud en het is een... Oh, een hele mooie schoen. Ja, ik zie het. Jeetje. Ja. Nou. Maar is dit een schoen die speciaal genoeg is om hier een plekje te krijgen in het museum? Of? Ja, dat lijkt mij wel. Dit is een hele mooie schoen die heel goed het verhaal kan vertellen van middeleeuws Venlo en andere steden. En je kan je voorstellen dat jouw voorouders of mijn voorouders die hebben aangehad en door de stad liepen. Misschien wel door een van die kelders waar jullie zijn geweest. Maar het is een hele kleine schoen. Is het omdat het van een kind is of heeft het een andere reden? Waren de mensen kleiner? Nee. Weet je, een schoen blijft bewaard als hij in een natte omgeving is opgesloten. En als je hem dan droogt, dan krimpt het leer en dan wordt hij klein. Dus dit is gewoon een grote schoen geweest voor een volwassene. Oké. Nou, ik zou hem neerleggen en dan Doen we. kan iedereen hem bekijken. Zo kan je prachtige verhalen over de middeleeuwen vertellen met al die mooie voorwerpen. Kijk Ben, cadeautje. Middeleeuwse trippen. Is dit- Deden mensen over hun eigen schoen heen, zoals die schoen net in het museum, om hun schoenen niet vies te maken, want de straten waren super vies vroeger. Dus een klein beetje zoals ik nu doe. Ja, zullen we een wedstrijdje doen? Jij Maar wat bedoel trippen? je? Ja, ik ga hier nog toch niet op rennen? Als jij wint, dan koop ik nieuwe schoenen voor je, want die schoenen van jou... Oké man. Oh, Ik heb wat kom. aan. Nou, dan gaan we dan. Nou, dat gaat wel lukken dit. Oh. Kom Ben, dan ga je natuurlijk nooit winnen. Kom. Dat toch ook niet, joh. Zo. Kijk.